Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En er zijn veel interessante ontwikkelingen op Curaçao. Laten we beginnen met het eerste bericht. Start onderzoeksprogramma Slavernijverleden. Dat is vanochtend op Aruba bekendgemaakt door de Nederlandse minister Robert Dijkgraaf. Hij is de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. En hij heeft bekendgemaakt dat er €375.000 beschikbaar wordt gesteld om een wetenschappelijk onderzoeksprogramma naar slavernijverleden te beginnen, te betalen. Op dit moment is veel onderzoek naar het slavernijverleden vaak met een koloniaal perspectief geschreven. Dat moet anders en er moet meer onderzoek op Curaçao, Aruba en Sint Maarten worden gedaan. En daarvoor heeft de minister dit geld beschikbaar gemaakt. En dat geld is in ieder geval beschikbaar tot en met 2027. Daarna wordt het geëvalueerd. Later in de uitzending hebben we een kort gesprek met Dijkgraaf, want hij is op Aruba en komt binnenkort ook op Curaçao. OM, aanpak van wapenbezit. Dat gaat over het feit dat het Openbaar Ministerie harder mensen wil aanpakken die wapens bezitten. Illegaal vuurwapenbezit blijft volgens het Openbaar Ministerie een ernstige zorg voor de veiligheid van de gemeenschap. Tijdens van december tot en met januari zijn er verschillende acties gevoerd en nu staan de mensen voor de rechter. Eind vorige week was er een themazitting bij het gerecht waarbij 5 verdachten zich moesten verantwoorden voor illegaal vuurwapenbezit. Daarvan zijn 4 personen veroordeeld. Eentje voor een gevangenisstraf van 14 maanden, eentje 8 maanden. En ook kregen mensen gevangenisstraf van 20 maanden en 10 maanden. De nummer 5 kreeg een onvoorwaardelijke gevangenisstraf. Maar het gaat om grote straffen en het Openbaar Ministerie zal blijven strijden tegen illegaal vuurwapenbezit op Curaçao. Vrouw veroordeeld voor oplichting. Dat is een dame die is veroordeeld gisteren. Het gaat om een vrouw die in de periode tussen 4 en 12 november 2022... via WhatsApp en Facebook mensen verleiden om een mooi appartement te huren. Ze gebruikte daarvoor foto's van appartementen in Sun Valley en Vista Real. En ze zei tegen die mensen, je kunt dit huren als je mij wat geld geeft. Een voorschot heet dat dan. In totaal heeft ze op die manier 4.000 gulden gekregen, maar ze bleek die appartementen helemaal niet zelf te bezitten. Ze is nu veroordeeld tot 2 jaar voorwaardelijke straf. Ze heeft 120 uur taakstraf gekregen, een proeftijd van 2 jaar en ze moet alle mensen hun geld terugbetalen. Eerste auto's voor douane. De douane krijgt een hele nieuwe autovloot van 43 nieuwe wagens en de eerste 11 zijn al overhandigd. Dat gebeurde gisteren bij Crown Automotive en AutoCity. De minister van Financiën, Javier Silvania, was daarbij aanwezig. De auto's die de douane nu heeft, die zijn een jaar tussen de 7 en 8 jaar oud. Dus het is tijd voor vernieuwing en de eerste 11 zijn al aangekondigd. Het rapport bepaalt dat 2 medewerkers van THZ weer aan de slag moeten. Dat gaat over een situatie waarbij medewerkers van de technische hygiënische zorg bij de GGD al meer dan een jaar thuis zitten omdat er een conflict is met een leidinggevende. Er is nu een rapport verschenen en die stelt dat de mensen gewoon weer aan de slag moeten gaan. Dat er geen ontslag moet worden opgelegd, maar wellicht een waarschuwing. Maar volgens het rapport is er niet iets waardoor de werknemers niet weer terug zouden kunnen gaan naar de werkvloer. En dan Corendon opent reisbureau. Dat is goed nieuws voor de reisorganisatie. Gisteravond heeft in aanwezigheid van vele genodigden de officiële opening plaatsgevonden op Curaçao van Corendon's Travel Agency. Dat is een eigen reisbureau van Corendon waar klanten 6 dagen per week terecht kunnen. De opening werd verricht door de medeoprichter en de eigenaar van Corendon, Attilai Oesloe, en minister-president Gilmar Pisas. Die werden bijgestaan door een hele reeks ministers. Charles Cooper, Javier Silvania, Charlen Hato en Ornelio Kid Martina waren aanwezig om ook het belang van deze reisbureau te benadrukken. En dan 10 Caribische appeltjes. Het gaat om de appeltjes van Oranje. Elk jaar wordt door het Nederlandse Koninklijk Huis worden appeltjes uitgedeeld aan initiatieven die goed zijn voor de samenleving. En dat gebeurt
in de hele Koninkrijk. En er zijn nu 10 kanshebbers uit de Cariben geselecteerd. Op Curaçao gaat het om de Curaçao Cura Plus Sexual Health Foundation en de Fundación Mantelzorg Nostra Hacié Junto op Curaçao. Maar ook op Aruba, ook op Sint Maarten, op Bonaire. Er zijn verschillende initiatieven genomineerd. Later wordt dan bekend of ze daadwerkelijk een prijs kunnen krijgen. Maar uit de eerste 212 voordrachten zijn er dus in ieder geval 10 Caribische mogelijke appeltjes. Positief nieuws, even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een extra journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Ik gaf het al eerder aan, Robert Dijkgraaf is op Aruba en komt deze week later op Curaçao. Dan zullen we ook een gesprek met hem hebben. Hij leidt een kennismissie van 8 tot en met 12 april. En hij is hier samen met onderwijsinstellingen. En hij wil samenwerken op het gebied van onderwijs en onderzoek tussen Nederland, de landen van het Koninkrijk en Caribisch Nederland. Daarnaast staat ook een grotere bewustwording van de doorwerking van het slavernijverleden centraal. En daarover heeft hij vanochtend op Aruba bekendgemaakt dat er €375.000 voor wetenschappelijk onderzoek naar het slavernijverleden beschikbaar is. Vooral voor onderzoeken hier vanuit de Caribische landen zelf. Hij landde gisteren aan op Aruba en onze collega's van 24 Hora hadden een kort gesprek met de minister die aangaf dat hij veel op zijn agenda heeft. Ik ben hier met een kennismissie. We hebben mbo-scholen, hogescholen, universiteiten meegenomen om te kijken hoe we de banden in het vervolgonderwijs nog beter kunnen maken. Dus ik ben er heel erg benieuwd. We gaan volgens mij echt mooie dingen doen deze week. Minister Kroes, hopen hem snel te zien. We gaan morgenochtend ook even bij de gouverneur langs. En we gaan ook nog een paar mooie onderwijsinstellingen bezoeken. Dus volgens mij een heel mooi programma. 2 dagen hier en dan gaan we nog 2 dagen naar Curaçao. Ja, we willen echt gaan kijken hoe we nog veel meer als team met de onderwijsinstellingen uit Aruba en uit Nederland samen hier gewoon prachtig onderwijs voor studenten kunnen maken. Dan gaan we naar Gonneke van den Kieboom van de vertegenwoordiging. Zij is bezig met de voorbereidingen dat ook mensen op Curaçao kunnen stemmen tijdens de Europese parlementsverkiezingen. Die worden op 6 juni voor Nederland gehouden. En als je op Curaçao woont en een Nederlands paspoort hebt, kun je ook meedoen. Maar dan moet je je wel aanmelden voor 26 april. Gonneke van den Kieboom legt uit en geeft ook aan, mogen we meedoen, ja of nee?
Wat belangrijk is dat je inderdaad op alle eilanden mee kunnen doen aan de Europese verkiezingen, parlementsverkiezingen. Wat belangrijk is dat we dus een stemrecht hebben voor het Europese parlement. En daar kun je gebruik van maken. Hoe kan dat? Je moet je als eerst aanmelden. Je moet zorgen dat je dus een briefstembiljet krijgt in handen. Daarvoor moet je je online aanmelden bij het briefstembureau in Den Haag. Dat is het stembureau wat verzorgt dat alle mensen die in het buitenland wonen en stemrecht hebben in Nederland ook daadwerkelijk gebruik kunnen maken van dat stemrecht. Als je eenmaal hebt aangemeld, dat moet je doen voor 25 april aanstaande. Dus dat is de eerste belangrijke Dat is deadline? de eerste belangrijke datum. Dan wordt jouw aanvraag verwerkt. Vervolgens krijg je informatie over wanneer je je stembiljetten kunt komen ophalen. En vervolgens ga je dan op 6 juni aanstaande stemmen hier bij de vertegenwoordiging van Nederland. En wat moet je hebben? Wat voor nationaliteit moet je hebben om te mogen stemmen? Je moet Nederlander zijn, neem ik aan. Ja, je moet een Nederlandse nationaliteit hebben. Nou, dat hebben wij in principe hier allemaal als je ingezetene bent van de eilanden. En je moet 18 jaar En ouder zijn? Je mag wel je stembewijs aanvragen als je nog 17 bent. Maar op de datum van het stemmen, dus op 6 juni, moet je dan 18 zijn. Goed zo. En je moet een geldig legitimatiebewijs hebben. Maar je moet niet een lange tijd in Nederland gewoond hebben? Nee, dat geldt alleen voor de Nederlandse kabinetsverkiezingen, voor de Tweede Kamerverkiezingen. Voor de Europese verkiezingen, die zijn zeg maar opener, voor meer mensen toegankelijk dan de kabinetsverkiezingen in Nederland. Dus al heb je je paspoort vorige maand gekregen, dan mag je nog meedoen aan de Dan verkiezingen? mag je absoluut meedoen als je ingezetene bent op Curaçao en als je bij het stemmen 18 jaar of ouder bent. Europese parlementsverkiezingen. Den Haag is al ver, maar Europa lijkt nog verder weg. We vroegen aan Gonneke van den Kieboom, raken deze verkiezingen ons, die op Curaçao wonen, of op Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Saba, Statia? Raakt het ons? Ja, je zou denken, dat is ontzettend ver weg, Ja. maar het is dichterbij dan je gewoon in het dagelijkse leven eigenlijk je beseft. Een van de dingen die ik echt fantastisch vind aan het Europese parlement is dat het Europese parlement is zeer belangrijk als het gaat om grote thema's. Zaken als milieu, het klimaat, economische ontwikkeling, mensenrechten, veiligheid in de regio. We steren onder andere heel veel in het beschermen van onze eilanden tegen bijvoorbeeld drugshandel. Klimaat, idem dito. Er wordt heel veel vanuit de Europese, vanuit dat grote niveau, worden regels gemaakt. Worden regels gemaakt, wordt geïnvesteerd, wordt er samengewerkt met de eilanden, samengewerkt met het hele Caribisch gebied, om ervoor te zorgen dat de milieuwetten en maatregelen goed worden genomen. Dus als je wil dat je daar een invloed op hebt, moet je stemmen met de Europese parlementsverkiezingen? Zeker. Als ik één ding mag aanraden, als ik denk dat je als mens, als bewoner, inwoner bent van een land waar je stemrecht hebt, maak gebruik van je stemrecht. Dat is jouw manier om te kunnen beïnvloeden hoe allerlei zaken in jouw directe omgeving geregeld worden. En dan gaan we met Honduras verder, want daar hebben de autoriteiten 1350 kilo cocaïne verbrand. Het gaat om cocaïne die in beslag was genomen van drugssmokkelaars vorige maand in het Caribisch gebied. De aandacht hiervoor, met veel camera's, ziet u dat een hele grote hoeveelheid cocaïne wordt verbrand, heeft ook te maken met het feit dat een oud-president van het land, president Hernandez, is veroordeeld voor grootschalige drugssmokkel. Er hangt hem een celstraf van 40 jaar boven het hoofd en de strafmaat hoort hij in juni. Hij was van 2014 tot 2022 president van Honduras. Hij is dus uitgeleverd aan Amerika en Amerika kan hem een straf van minimaal 40 jaar opdragen. De misdrijven van Hernandez gaan trouwens nog terug van voor zijn periode voordat hij president was, überhaupt een parlementariër was. Op die manier wil Honduras laten zien dat ze de bestrijding van drugs nog steeds serieus nemen, ondanks het feit dat een oud-president wellicht voor jaren achter de cel hiervoor moet gaan in Amerika. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Dag.